Het wetterskip heeft het aannemende veiligheidsplan bijsteld naar aanleiding van nieuwe klimaatscenario's. Ik de wetterolers van 2012 is daar in mijn naam. Er is schoen of de plande maatregels wel werken en alles is op een nij berekenen. Het wetter opslaan is het meest effectief. We hebben in oorlog geweest met de terreinbeherende organisaties. Daar leid ik een onderzoek aan ten grondslag dat die natuurgebieden niet geschikt binnen om in te zetten voor berging, dat het ik past bij de natuurdoelen. Dat moet natuurlijk naar uitwerken worden, maar er is 1500 hectare die wij nou in de berekening meenam hebben dat we die voor de toekomst inzetten kunnen. Zou het dik blikken dat het nieuwe gemaal bij Lauwerzeeg voor eerst net genoeg effect heeft? Een gemaal bij Holwert of Haas ben effectiever, want in alle omstandigheden trekken die aan het wetter. En juist als een hele grote delslag is en je kan dan wel spuien, dan krijg ik die situatie in de 100 hier die het hoofd bieden moeten. En dan ben die gemalen volle effectiever, omdat die toch dichter bij de boezem staan. En een gemaal lauwers oog op een grote afstand staan, dus het effect is beperkter dan dat wij altijd tocht hebben. Er wordt het werken aan de opheging van de kaden in Friesland. In 2020 ben die klaar. Zolang dat net op hichte is, willen we dan in de extreme situaties het wetter wat langer in de polders houden. Dus dan zorgen we eerst dat het wetter wel goed uitvoert wordt, zo vol mogelijk. Maar als we denken van nou komt het erop aan, dan is er ook een soort ruimte in de polders. En die ruimte willen we dan broeken, zodat er dan minder wetter op de boezem komt. Zonder dat natuurlijk gebieden onder water stromen. Maar die ruimte wil je dan broeken om de pijn wat te verdelen.